Ze is van Safie bekend de laatst nog levende koerierster uit Friesland, Annie van Harten. Maar de viering van 29 jaar bevrijding komende manje vertelt zij haar verhaal. Deed het gewoon. Later begonnen ze het je trots te maken. Annie van Harten, 101 jaar oud. In de oorlog wie zij in het Noord-Eersten van de provincie actief als koerierster. BH's, snipjes. Overal. Waar je maar gewoon een geheime plek kon vinden. En dan natuurlijk ook bij zichzelf, ja. Heel opmerkelijk vond ik wel, en dat lees je ook in die boeken, dat ze als koerierster relatief vrijheid hadden, zeg maar. Die koeriersters die kwamen, ze vertelden van verhalen dat ze Duitsers tegenkwamen na het sperreuur. Ze waren in het donker. Maar die Duitsers die kwamen dan 2 van die meisjes langs en die vonden het allemaal prachtig. En ze konden zeg maar, de hele lichaam bedekt hebben met bonnenboeken en andere materialen. Maar ze werden toch doorgelaten, zeg maar. Dus de hoeveelheid en de spannendheid van het werk van mijn moeder, dat is toch veel meer duidelijk geworden nu door deze activiteit van het boek. Laurens van Veldhuizen is de zoon van Annie. Hij had een boek maken over het verzetswerk van zijn beide ouden. Hij was echt heel actief in die knokploeg. Hij was zelfs commandant van een knokploeg. En er staan verschillende verslagen waar ik las. De eerste die met het wapen naar binnen ging, was steeds mijn vader. Dat vond hij dan ook als commandant, moest hij niet achteraan lopen. En voor mijn moeder, ja, dat courierswerk is nog steeds, ja, je vindt daar niet veel informatie over. Maar, en nou heb ik wel ontdekt dat ze het veel meer gedaan heeft dan ik dacht, zeg maar. Daar heb ik helemaal niet meer bij nagedacht. Je deed het gewoon. Moest gebeuren. Ze had spannende momenten meemaken. Liek als de oerval van het verzet bij de Valom. Ja, daar droom ik nog wel eens van. De Valom. Dat was heel heftig. Ja. Dan droom ik ervan dat de brug weer open gaat en dat er weer iemand schiet. En dan later gaat het weer over, want dan weet ik, het is een droom. De oerval maakte de Duitsers furieus. Als wraak waren in Dokkum 20 meisken fusilleren. Annie trouwde na de oorlog met Cornelis. Ze lusten haar waarom uit de verzetsraad. Ze haar neer erkenning zocht. En mijn vader heeft dan in zekere zin erkenning gekregen, omdat over zijn verzetswerk, dat in de knokploegen, dat sprak misschien ook meer tot de verbeelding. Daar is veel over geschreven, zowel in Groningen als in Friesland. Terwijl het koerierswerk van mijn moeder, wat eigenlijk net zo belangrijk was, daarin veel minder aandacht kreeg.